Friesland is bekend om zijn prachtige landschap. Van het Margebier tot de Klaai, van de Wouden tot de Grijthoeken. Maar hoe binnen die verschillende landschappen ontstaan? En wat is de invloed van de meeskrop? Zicht op Friesland ziet het naar de sporen in het landschap om het verhaal te vertellen van zijn ontstaan. Welkom, dit is Zicht op Friesland. Dit is de eerste aflevering hier toe de Frieske Wouden. Met zijn prachtige mooie coulisselandschap van Elzensingels en Diekswallen. En als je er doorheen rijdt, staat er eigenlijk het eerste woord bij stil. Maar nergens is dat coulisselandschap zo mooi intact blijven als hier. En daarom draagt het ook het predicaat Nationaal Landschap. Vanuit de lucht zag je pas echt hoe de coulissen haar als een lappenteken over de Frieske Wouden uitstrekken. Net al te grote stukken land omzien we toch Elzensingels en Diekswallen. Ontstaan onder invloed van ijstijden, maar ook door de hand van de meesk. Dit type landschap kan ook wel op een soort oren plakken var, maar is daar toch schaalvergroting in de landbouw verdwenen. Dit gebied, ook wel de noordelijke Frieske Wouden neemt, is eens de noordwestelijke helling van het Drents plateau. Dat plateau beslacht 2/3 van Drenthe en had uitrinders naar Greenslaan en Friesland. Het ontstond de laatste ijstijd door de afzetting van dekzaan op de keihudde ondergrond van keiliem. Die keiliem en dat zaan spelen letterlijk een grote rol bij het ontstaan van het coulisselandschap. Jan de Boer, schrouwer van deze veelgids oer landschapselementen in de noordelijke Frieske Wouden, weet daar alles van te vertellen. Ontstaan van die Elzensingels had te krijgen bij de boomstructuur hier, hè? Ja, dat klopt. In de boom zit dit, wat is dit? Keiliem. Keiliem. En hoe diep zit dat? Dat zit vaak binnen 1,24 meter van het oervlak. En dat kan tiental meters diep kan dat verder gaan. Of dat kan een beetje minder wijzen, maar vaak een hele dikke laag. Een hele dikke laag. Ja. In de ene laatste ijstijd is dat hier kaam. En in de laatste ijstijd is daar Zon vanuit de Noordzee grotendeels. Ja. Door de Noordzee droeglei. Dekzaan. Oké. En wat had dat dan nou te krijgen, die keiliem, met die Elzensingels? Het keiliem let verticaal heel moeilijk wetter terug. Ja. En dat zon dat sluiten de laatste mogelijkheden van het afvieren van de wetter aan. En het wetter dat moest voort en daarom waren er sleerten en groppen makken en daar ontstien elzennijst. Die groeiende nijst. De boeren dienen dat, dit hier borken? De boeren die moesten het land broeken, die woonden het land broeken en daarom moest het wetter voort. Dat de volle weer. Oké. We kunnen het even zien laten, hè? Ja, we kunnen het superbergen. Oké, wat hast hier, Jan? Je gaat even wat liem bier maken en in een prachtig mooi zeefje dienen. Ja? Om zien te letten of het wetter dan makkelijk troebol of net. Dat is hetzelfde. Dat is dat materiaal, alleen het is bier maken. Oké. Ja. Nou, hier te maar wat wetter omheen. Zullen we eens even zien? Ja. Zullen we even een laagje oplezen. Nou, je kan zien dat het er mooi opstingen. Ja, er komt niks doorheen? Dat wordt een mooi skortje. Oké. Want daaronder is een safe. Ik kan wijzen dat we een paar dagen staan moeten. Maar dat houdt het dus gewoon echt helemaal te zien. Ja, dat houdt het goed als helemaal te zien. Ja. Ja. En daarom moesten die boeren versteld die greppels en die sletten graven, want het water moest dan naar de zijkant. Ja, als je hier nog een greppeltje in graven, je maakt een gatje erin, dan kan het voort. Ja. Dan kan het horizontaal voort, maar verticaal wel net. Nee. Dat is heel moeilijk. Oké. Ja. Dat is helemaal zin. Ja, potverdorie, er komt helemaal niks doorheen. Nee, dat is potdicht. Ja. Ja. Dit is dus een Diekswal, Jan. Ja. Prachtig exemplaar. Dit is een heel mooi exemplaar. Heel duidelijk een typische Diekswal. En waarvan verschilt een Diekswal nou van een Elzensingel? Beide haar ze bjemmen, dus de begroeiing met bjemmen is wat ze beide ha. Maar een Elzensingel die staat altijd langs een sleert of langs een groppe. Dus dat is een verdieping in het landschap.
En de diekswal is juist een heuveltje, een rechtje, zeg maar een dikje. In het landschap een dikje met een wal erop. Dus het is een verheging in het landschap. Dat is verschil met een Elzasingel. En wat wie nou de functie van de diekswal? De functie wie grotendeels gelijk. Dus de groppen langs de diekswal die kon net wetter afvieren. En de diekswal die kon het vee in het land houden. Die kon eigenlijk het vee buiten het land houden als het bouwland weer. En daar stier een prot hout op verzeld dat op alle mogelijke wijzen gebruikt werd. En waar je ook mee verzinnen? Vanzelfsprekend, ja. En het wie ik windkering om de bouwlanden zijn verstoring te beschermen. En hier al je functies tegelijk. Er binnen volle minder diekswalen als Elzasingels. De verhouding is ongeveer 1 op 10. De diekswalen liggen benamelijk op de hegere stikken in de waarden. De boer in de waarden is vanzelfs een echte boer, met een grote keppelvee en aardig wat hectares. Maar de ruilverkaveling had je nooit rigoureus om hem heen te slaan. De relatief lietse percelen loon met zijn diekswalen en Elzasingels binnen aardig intact bleven. In de jaren 90 kregen de boeren zelfs in de gaten dat het yield op smitte koe. En zo ontstier de eerste boeren-natuurcoöperatie. Actief in het beheer, bescherming en ontwikkeling van het landschap. Zoals het onderhoud van de bjemmen. Voorzichtig aan, hè? Hij is bijna op. Ho! Een van die boeren is Aad Ripping, 25 jaar lang uit de Hoeksterwaard naar Friesland kwam. Hij wie doet verbaasd hoeveel bjemmen er vaak kwamen in de Frieske waarden. Het moest eerst wel wennen. En in het begin deden we ook, dan halen we nog wel eens een boom om die in de weg stond. Dat is wel veranderd. Doordat de ruilverkaveling ook actief is in dit gebied, is er ook een potje vrijgekomen met middelen om het aan die elzen te doen. En toen is ook de natuurvereniging ontstaan. En toen algelang je ermee bezig bent, dan ga je ook meer liefde voor die bomen krijgen. En verandert er iets. Eens waarom zet hij hem dit raster er wel? Voor de kei, dan kan je net onder een biem knallen. En als we die biem, die komen zo onder staan. En dan staat het biem aan, dat is een beetje zonde voor als je planten hast en wat nagroeit gaat daar. En dat moet ook net. Er staat hier een stobbe, maar daaronder dat zijn alleen maar boomwortels. Dus er zit zo'n groeipotentie in dat die spruiten, die twijgen, die groeien ongeveer wel een meter per jaar. Dus als over 5 jaar dan praten we al over een singel die alweer 4 tot 5 meter hoog is. En dan is het gewoon helemaal dicht hier. In Tusken zijn er al 6 agrarische natuurverenigingen. Eén daarvan is het Kalmergrien, dat boeren en looneigeners uit het noordesten van de Frieske waarden bij aansluiten binnen. De vereniging zorgt ervoor dat er vergoedingsregelen worden voor het landschapsonderhoud. Van onder tot boven is het helemaal begroeid. Daar hebben we de braam en hier zit ondergroei. Een hele dichte singel werd op één stobbe. Daar zit ik al die uitlopers zitten erop. Werd toch hier een hele dichte singel gekregen. Was nou dit een heel soort onderhouden? Ja, daardoor, doordat je zoveel bjem zit, ga je gewoon meer onderhoud. Ja, had je een voorkeur voor van zo'n dichte Elzasingel? Of is dat mooi? Het jet bij dit gebied. Ja, dit is uniek en kenmerkend voor het gebied. Dat je een dichte bjem wil hebben. Ja, best wel wat grupskop. Ik vind het wel mooi, ja. Het is wel mooi. Het is, soms is het echt wel benauwend dat je zo'n lietse perceeltje jongen en dat het aanstaan wat heger. Op een moment dan kun je ook wel wat naar je tak komen. Maar ja, het gaat zeker wat. Wat voor planten zijn nou typerend voor diekswal en Elzasingels? Nou, in elk geval de twambij. Ja, twambijen mag aan het zitten, want er zijn heel veel soorten, maar die hoeven net uit met de haren. Dit is een twambij. Het is heel belangrijk omdat het
de wal dichtmaken. Dus alle mogelijke dieren kunnen prachtig in nestelen, kunnen er eten in vinden, insecten en bedenk het maar. En voor de meesten is het heel belangrijk, want na de bloei 30% bijen op bal komen en holders en bedenk het maar, komen er prachtige, heerlijke, lekkere vruchten aan. Ja. Die van oud zien en warm zacht worden door de Ja, meesten. als die een soort van bij ziek is. Ja, hè? heel prachtig. Ja. Ja. En zeker op zo'n mooi plakje, nou, hier is een hele grote heljaast. Ja. En wilst we verder rennen, liet Jan mij nog meer planten zien. Zoals de wilde roos en de kamperfoelie. Maar het binnen net alleen nog de Else singels en bjemwalen die te worden bijzonder meidje. Het ben ook de zonreden. We vinden nog een paar originelen op het heek zon. Wij staan hier op een treisprong van zonpaarden. En die zonpaarden die komen hier nog een hele soort voor. Wij waren ze hier iets verbroekt. Die zonpaarden waren beroep vanzelfs om bij het land te komen. En van mensen die het verdienen, dat plak het oren moesten, maar de overal weer een zonreden, de week in verhuizing. Maar dit soort zonreden waren vooral voor de boer van belang. Het vee wat er langs leert naar het land daar. En de wegen moesten dus zo wijzen, zo afvreden wijzen met bjemmen en stroeken, dat het vee net in ons land kon komen. Dus die zonpaarden die waren een soort broek van het verwijzen van het vee. Maar je hebt hier ook een heel soort hagen hè? In deze omkriet. Een hagen bij Tunendel, die hier net nog een functie toont. Ja, die hagen hier een groot deel hetzelfde erbij zien. Ik met het verwijzen van Ik vee. met verwijzen van vee, wat ik in het dwarpen rond het vee los. Het vee, de kei, die waren met hulp van de hoerder, waren die naar het Genieland vaak gebracht. De skier die waren naar de heide te jagen. Ja. En de dwarpen rond het vee is eigenlijk los terug. Dus zo kon je de tuin beschermen met het vee. Maar die hagen die zuurt toch net alleen nog bij de Tunendel, maar je rekt wel langs de dieken in de omkrieten? Ja, die zou ik wel bij de dieken en dan vooral in het dwarpen. Zou je ze bij wat vroeger de zonreden waren, wat nog verhuidenwegen binnen. En in Moenijn is dat een heel mooi voorbeeld, want daar had ik met het zesde deel ervoor zorgen dat er in gearworking met de bewoners van de Moenijn de hagen vorm kan binnen. Hey Jan, hartstikke bedankt Graag gedaan. voor die verhaal. Wij gaan even naar de Trinwoorden toe, want de Trinwoorden die nemen eigenlijk wel een bijzondere positie in de Friese woorden. De Trinwoorden, dat zijn onder andere de dorpen Oortjerk, Oudtjerk en Gietjerk. Wat oranje woord wie van het Jereveen, dat winnen de Trinwoorden verljouwd. De adel wennen in de winter in de stad, op een ijsstad, en simmers winnen ze op haar boetens in de Trinwoorden. De bekendste daarvan binnen Stania-staten en de Kleense. Landskippelijk sjoen nemen de Trinwoorden ook een bijzonder plak in. De dorpen liggen min of meer op een zooneiland. Dit zoon is voor het grootste pad aangroeven, met elkaar wel een laag van een meter. Om het zoon te vervieren binnen zaaneemde zoonvjettengroeven. Het grootste pad van het zoon is broekt voor de bouw van Ljout en voor de onlis van de vleenbasis. De Trinwoorden vormen de noordwestelijke grens van de Wouden. Wat zuideestelijker leidt de Burgermermaar. Zie je zo fantastisch dat het erin lijkt. En als je dan op de kaart ziet, hier leidt dus de Burgermermaar, is toch het water de Lits verboen met de Leien. Maar deze twee maren vlak onder elkaar hadden volslijn verschillende ontstaansgeschiedenis. Want de Burgermermaar is ontstaan in de Ierstijd en de Leien troch vervening. Een man die het alles van de Leien afwit is Arend Timmerman. Hij woont in Eerste Maar vlak bij de Leien. Het is aardig stil, hè, nou? Ja, het is geweldig, zeg. Haast net een rimpeltje. Nee. Dat is toch wat je eigenlijk als nooit meemaakt. Hoe is de Leien eigenlijk ontstaan? Een leien is een veenmar, ontstaan in de verveningstijd. Dus in die dagen, dat lees je ook, dat men praat over de verwoesting van het landschap. De verwoesting? Ja, echt de verwoesting. Immers het wie boerenland. Ja. En het waar wetter. Nou, dat vonden een hele paar mensen een verwoesting. De mensen die er net van hoeven te leven, die hebben kritiek. Ja, wees. Ja. Ja, wees. Maar ja, de mensen moesten natuurlijk wel warmte hebben, de Ja. brandstof. Had de naam de Leien ook nog te krijgen met die vervening? Ja, de leien, die namen, die is oerbleun uit de hoogveenvervening. Als je hoogveen aangraven, dan krijg je leien. En zo is de naam hier bestaan. Bleun. En dat is een vrij gangbare naam trouwens, ja, die op volle meer plakken in Nederland zien komen op
Nou ja, op in verveningsgebieden. Ja. Zullen we het wetter weer even op? Lijkt het me heel goed, want het is natuurlijk op het wetter het mooiste. Het meest belangrijke van de leien is wel dat je hier nog 3, 4 enorme grote velden hebt van de watergentiaan. Dat zullen we hier voor ons liggen. Ja, dat zijn al die bledjes die hier voorzuggen. Nou, dat is echt fenomenaal. Dat hier vroeger nou volle meer plakken. Ook hier in Burgermermaar vlakbij. Dat is al hier verdwenen tot het verslechteren van de waterkwaliteit. En het verhoren van de waterhuishouden. Ja, maar de lijn is dus de enige maar in Friesland werd nog die gentiaan op deze schaal grote velden bloeit. Ja, klopt. In de lijn binnen alve Nijliedse eilandjes maken. Voor een pad van de recreatie, voor de bootjemeesken om aan te lezen. En voor een pad ook voor de vogels, zoals Timmerman Meschenlit. Het binnen nog net volle meer restaurantplaten. Maar gewoon eilandjes binnen al innaam toch de vogels en die vinden het net noffelijk dat we te dichtbij komen. Later zullen we een bijzonder vogeltje om ons heen. We zijn hier bij een stukje verbinden wetter, hè? Ja, het enige stukje verbinden wetter. Alleen nog in de breedte, ja. Van de lijn. Want? Ja. Nou, hier huist al jaren een zwarte sternkolonie. Ja, en dat is heel wichtig en heel bijzonder. Er zijn er in Friesland nog een 100 tot 124 spantjes van. Hoeveel van die kolonies binnen nog in Friesland? Nou ja, je kan wel neigen als er een 124 bent, laten we daar maar even van uitgaan. Nou, dan ben die kolonies in de regel net groter dan 5 tot 20 span. Dus dan weet je wel, als er nog 5, 6 zo'n kolonies zijn, dan is er ook wel mee zijn. Dus het is heel bijzonder dat we ze moeten er heel zuinig op wijzen. En gaat het goed met deze kolonie? Ja, deze kolonie die gaat al hier is altijd nog tussen de 15, 20, 24 span. Dat is heel bijzonder en groot. Ja. En ze zijn ook griezelig fanatiek, hè? Ja, ze zijn heel fanatiek. Op het moment ben ze nestelen en bij de eerste aaien, denk ik. Want ze komen pas waarom, hè? Eind april. Ja. Nou, als die jongen gaan, we zitten hier nou zo noffelijk, dan kunnen wij hier net zitten, want dan komen ze voortdurend bij je en dan beziek je zitten te pikken. Meisjes een protte kabaal. Ja. Het is een fantastisch vogeltje om te zien. Hè? Jongen de Lijn en de Burgermermaar binnen in de woorden een hele soort lietsepolsjes. Dorben en pingo's. Een dorbe is een drinkplak van vee, maakt het toch meesken, maar een pingo is ontstaan in de ijstijd. Krijg zoals de Burgermermaar. Je zou dus eigenlijk zezen kennen dat de Burgermermaar een soort van reuzenpingo is. Nou ben er een hele soort liedjes en die worden hier en daar restaureerd. Zoals in Twiesel. In augustus is uiteindelijk met de restauratie van deze pingo-ruïne. Landschapsbeheer Friesland maakt het hem sterk voor het weeromkomen van deze natuurlijke en oude landschapelijke elementen. We restaureren eigenlijk de wetterkom van een diel. En dat is dan zichtbaar en het had waarde voor beleefbaarheid. Maar ook voor steeds maar al je planten en beesten die daar weer in leven kennen. Voordat de bulldozers komen, hebben Jaap Bongers en Johan Jelsma van archeologisch onderzoeksbureau De Steekproef de ruïne onderzocht. Pingo's die zijn ontstaan op plekken waar ijslensen ontstonden tijdens de laatste ijstijd. Door de grote kou konden er ijslensen ontstaan die de bovenliggende grond omhoog drukten. Maar op een gegeven moment gaat die grond eraf schuiven. Het gevolg is dat je een verhoogde rand krijgt met een laagte in het midden. De pingo's binnen 10.000 jaar verlien ontstaan in de late ijstijd. Ze binnen inmiddels aan 3 meter diep. Om erachter te komen hoe groot ze binnen, doen archeologen borings. Dat is boring 11. En vanaf 40 begint die veenlaag weer. Die loopt in ieder geval door tot aan 1 meter. Waarbij de bovenste 5 centimeter wat veraard lijkt te zijn. Maar voor de rest is het gewoon uniform lemig veen. Wat wij hebben aangetroffen is een pingo-ruïne waarvan de vulling, de venige vulling
vrij gaaf is. Dus er zijn geen aanwijzingen dat daar in het verleden teruggewonnen is. De ringwal die om een pingerruïne heen zit, die is wel verstoord. Dus zeer waarschijnlijk is materiaal van de ringwal gewoon de kern ingeschoven. Dat zie je heel vaak bij pingerruïnes. Deze ruïne leidt op het land van boer Sjoerd Boersma. Hij kon dit land net broeken. Nou, de helte wie eigenlijk hier wierd. Dus ja, je kon het eigenlijk optimaal benutten. En toen had ik het plan vat om ja, misschien de pingo. Ik wist wel dat het eigenlijk een pingo was, vroeger ooit best had, om die weer in originele staat weer om te brengen. Het is zo dat die pingoruïnes in het landschap echt opvallen. Hè. Het zijn vrij grote roene gaten met wetter en wetter in zit, zeg maar. Die vallen echt op. Ik door het relief, zeg maar, de groen eromheen, er al je heen glooit. En het is voor educatie bijvoorbeeld bij Geluks van Squalen een heel belangrijk plek om straks wat over vertellen te kennen. Dit weer het verhaal van de Frieske Waarden. Zicht op Friesland is Orenwieken in de Grijthoeken. Oort dan!